Ja, meestal, wat een prachtige dag. De zinnenkamer volledig bij. Terwijl het van de morgen begonnen met een soort bewolking. En ja, de temperaturen dan die erbij oprennen naar 20, rond 24 graden. Dat is pas simmerwaar. We gaan even naar het waar voor joen en vannacht. Joen en vannacht denk ik dat er een soort opleidingsbinnen. Het is rustig. We kunnen joen nog even boeten zitten. En vannacht zak je de temperaturen naar zo'n 11 of 12 graden in het zuidoosten van Friesland. En 14 of 15 graden in het waardgebied. Net volle wind, het is een rustige wind. Komt uit het noorden en is zwak. Krijgt 1 of 2. En dan morgen, ik denk dat de bewolking alweer morgen gauw voort is. Dus die zinnen komt ik weer volledig te vastzien. En dan kunnen we een temperatuur verwachten van zo'n 24 of 25. Misschien krijg ik 26 in het zuidoosten van Friesland. En in het waardgebied een paar graadjes leger. Een zwakke tot matige wind komend uit de noordelijke richting. Het hege drukgebied is nog altijd de veroorzaker van dit prachtige simmerwaar. En het bloot maar de positie heel dicht bij u lezen boven Engeland. En het is gunstig voor het waar, want alle fronten en het Rijnwetter gaat richting Scandinavië. En daardoor horen wij deze week het simmerwaar, maar de zinnen er dus volop bij. En dan hebben we Waasje een temperatuur van 25 graden. Simmerse temperaturen. In het zuiden van Nederland wordt het 28 of 29. Dat zullen we net krijgen, maar we houden die zinnen en we houden ook die noffelijke temperaturen. Tongenzie, een graad of 24, ik denk vreed en sneun. Bij wat meer bewolking en dan een temperatuur die echt weer wat naar beneden gaat. Nou is een graad of 21 of 22. Het had ik te krijgen, maar die wind die dan weer wat onhelpt. Nou matig gewoon vrij krachtig. Maar voorlopig is het nog net zo vier. We kunnen volop genieten van dit simmerwaar in Friesland.